So hello, Mary Lou, goodbye, home. You pass me by one sunny day. Bless those big brown eyes, my way, on my way. Een kale sopraan banjojoek, bedacht door Elvin Keach in 1917. Via Californië, waar ze gemaakt worden, naar Duitsland, Rotterdam, Peter Verspuy, zo naar mij toe. Het is een open-back modelletje, geen gesloten achterkant. Het geel is rijkelijk voorzien van chrome onderdelen, die er echt mooi uitzien. Het bruggetje is van Esdoorn met een ebbenhouten bovenkantje. Het velletje is een Remo Werking. 6 inch, 15,5 centimeter, een beetje old look. Vind ik persoonlijk wat mooier dan zo'n spierwit velletje. De banjolele zelf is van zwart lak satijn afgewerkt. Beetje modern, maar het is nou eenmaal zo. Stemapparaatje kwam niet mee. Ben ik vergeten af te halen voor het filmpje. Stemmechanieken zijn vergroomd. Ziet er keurig uit en ze reageren prima. De snaren waren prut en die heeft Dr. Jazz voor mij vervangen door Martin M600. Vervolgens nagekeken en goed afgesteld, met als resultaat een banjo-joek die klinkt als een klok en speelt als een trein.